De Formule 1 zou voor het eerst in bijna 10 jaar zijn grid kunnen uitbreiden nadat in de eerste week van januari enkele aankondigingen zijn gedaan die een grote impact op de toekomst van de sport kunnen hebben. Nadat FIA-president Mohammed Ben Sulayem tweette dat zijn team bezig is met het opstellen van een proces voor potentiële nieuwkomers, kondigde Andretti kort daarna een nieuwe samenwerking aan met Amerikaanse autogigant General Motors voor een toekomstig Formule 1-project. Het was en is groot nieuws, want het zou kunnen betekenen dat we in de toekomst meer auto's, meer coureurs en meer actie in de Formule 1 gaan zien. Maar hoe kan Andretti diens Formule 1-dromen verwezenlijken en wie neemt de uiteindelijke beslissing over deze mogelijke toetreding? Tot nu toe is de deur om toe te treden tot de Formule 1 altijd gesloten geweest. En het maakt niet uit hoe geïnteresseerd een team ook is om toe te treden. Zolang de FIA het formele uitbreidingsproces niet in gang heeft gezet, is er geen manier om dat voor elkaar te krijgen. Maar dat weerhield Andretti er niet van om vorig jaar door te zetten. Michael Andretti woonde namelijk een aantal races bij om steun te krijgen van de Formule 1 paddock, maar was verrast toen veel teams niet echt warm liepen voor de mogelijke komst van het Amerikaanse team. Uiteindelijk hebben alleen Alpine en McLaren publiekelijk hun steun uitgesproken voor de toetreding van Andretti als 11e team in de Formule 1. De belangrijkste en grootste zorg is geld, zoals zo vaak het geval is in de Formule 1. Op dit moment krijgen de teams inkomsten via het prijzengeld en de betalingen die ze van de Formule 1 krijgen. Wat betekent dat het bedrag wordt verdeeld over 10 teams in totaal. Als je daar een 11e team aan zou toevoegen, dan betekent dat iedereen, in theorie, 10% minder inkomsten ontvangt. En dat kan oplopen tot miljoenen dollars, iets wat veel van de teams niet snel willen opgeven. Ze willen bewijs dat de komst van Andretti de totale inkomsten dusdanig verhoogt dat die klap van 10% voor elk team sowieso kan worden opgevangen. Nu is het zo dat in 2020 in het Concord Agreement is vastgelegd dat nieuwe teams $200 miljoen moeten betalen om die verminderde inkomsten op te vangen. Maar de meeste teams vinden dat deze lat veel te laag is gelegd en dat een bedrag richting $600 miljoen meer op zijn plaats zou zijn. Dit compensatiebedrag aanpassen gaat echter niet zomaar, omdat dit enkele jaren geleden al is vastgesteld voor de periode van 2021 tot en met 2025. Daarbij is de gedachte in de paddock dat het toevoegen van een nieuw team niet het beste idee is als er al 10 stabiele en succesvolle teams actief zijn. Tenzij het om een echt grote naam zou gaan, zoals een grote fabrikant. En aangezien er met Haas al een Amerikaans team in de Formule 1 raced, wat zou dan nog de toegevoegde waarde van Andretti zijn? En dat is waar General Motors om de hoek komt kijken. Het concern is de op één na grootste autoproducent ter wereld en de grootste in de Verenigde Staten met merken als Chevrolet en Cadillac. Beide merken zijn actief in de racerij, maar het is Cadillac dat zou worden gebruikt voor de Formule 1 deelname onder de naam Andretti Cadillac Racing. General Motors is duidelijk geweest dat het al zijn technische steun aan het Formule 1-project zal aanbieden. En hoewel Andretti Cadillac Racing waarschijnlijk met een andere fabrikant zou samenwerken voor de levering van een power unit, zijn er hints dat dit op een later moment zou kunnen veranderen. Volgens beide partijen zou de samenwerking in ieder geval veel verder gaan dan wat Cadillac-stickers op de Andretti Formule 1-auto. Maar er is nog steeds één grote uitdaging die Andretti heeft om op de grid terecht te komen. Namelijk het overtuigen van zowel de Formule 1 als de 10 huidige teams. Het lijkt erop dat de Formule 1 en de huidige teams nog steeds niet overtuigd zijn dat de betrokkenheid van General Motors vergelijkbaar is met die van een volwaardige fabrikant. Kijk bijvoorbeeld naar Audi's plannen om vanaf 2026 samen te werken met Sauber. Er is een duidelijke toezegging voor investeringen en de levering van motoren. Huidige teams denken dat Andretti mogelijk motoren van Renault krijgt en die simpelweg gaan omdopen tot Cadillac, waardoor het eigenlijk enkel een sponsordeal zou zijn. Dit heeft tot dusdanige frustratie in de paddock geleid dat er nu wordt gesproken over een poging om de regels rondom het rebadgen van motoren in de toekomst te veranderen. Ook zou Andretti's publieke aanpak sommige partijen binnen de Formule 1 hebben geïrriteerd.
Zo poogde Michael Andretti in Miami vorig jaar om handtekeningen van teams in de paddock te verzamelen ter ondersteuning van zijn Formule 1-plannen. Iets wat niet zo goed verliep. En er is ook een gevoel dat Andretti probeert om de plannen door te drukken middels steun van de FIA-president. Wat op zichzelf een interessante politieke dynamiek is. Want hoewel de FIA toezicht houdt op het proces om nieuwe teams aan de grid toe te voegen, kan zij dat niet doen zonder de goedkeuring van de Formule 1 en de huidige teams. Iets waar de Formule 1 de FIA nog even aan herinnerde in een korte reactie op de Andretti-Cadillac-aankondiging. Ook suggereerde de Formule 1 in diezelfde verklaring dat er gesprekken zijn met een aantal andere partijen die echter minder zichtbaar zijn. Verder is het opvallend dat er op de officiële website van de Formule 1 niks werd vermeld over Andretti's aankondiging. Al met al is het duidelijk dat lang niet alle partijen zo enthousiast zijn als de FIA als het gaat om het uitbreiden van de Formule 1 grid. Zelfs met General Motors aan boord wordt Andretti nog steeds geconfronteerd met een zware strijd om iedereen te overtuigen van diens toetreding tot de Formule 1. En met 10 succesvolle teams op de grid zal er veel voor nodig zijn om alle bezwaren weg te nemen.